Wat is het Surinaams Bijbelgenootschap, of in de volksmond meer bekend als het SBG? De winkel aan de Henk Adamstraat nummer 39 is de meest bekende afdeling van het Surinaams Bijbelgenootschap. Het woord van God, werkelijk in de taal van het hart. Word vandaag nog donateur en helpt ons dit werk voor te zetten. God zegen u en tot de volgende aflevering van SBG Tori. Dit is SBG Tori. De winkel aan de Henk Adamstraat nummer 39 is de meest bekende afdeling van het Surinaams Bijbelgenootschap. De boekwinkel draagt bij om de kosten te dekken van het Bijbelwerk in Suriname en in Guyana. In de winkel van het Surinaams Bijbelgenootschap bent u terecht voor Bijbels in verschillende formaten en talen, zoals het Nederlands, Engels, Spaans, Sranantongo, Suriname Hindi, Surinaams Javaans, Saramakaans, Aukaans en andere talen. Maar wij verkopen niet alleen Bijbels. Bij het SBG bent u ook terecht voor geestelijk opbouwende boeken, studiemateriaal en andere literatuur. Ook bent u bij de winkel van het SBG terecht voor verschillende geschenkartikelen, zoals mokken met bemoedigde opschrift, truitjes, petten, fotolijsten, wandteksten, kruisen en nog veel meer. Wilt u attentie tonen aan iemand bij een speciale gelegenheid? Haal dan gauw een mooie kaart op met een inspirerende of leuke tekst. We hebben kaarten voor verschillende gelegenheden in voorraad. Ook de kinderen komen aan hun trekken. Er zijn speciale kinderbijbels en kinderboeken verkrijgbaar. Cadeautjes voor dopelingen en communicanten, dekens en knuffelbeertjes voor de baby's en leuke artikelen voor de kinderkamer. Breng gauw een bezoekje aan het Surinaams Bijbelgenootschap aan de Henk Adamstraat nummer 39. U bent van harte welkom en we zien u graag. Blijf het SBG volgen via onze social media kanalen voor informatie over onze artikelen en acties in de SBG-winkel.